Leuk dat je weer kijkt naar een van onze video's over onze planning van onze magische Disney vakantie. Het is tijd om onze Enchanting Extra te gaan boeken. Mocht je mij niet kennen, ik ben Linda en samen met Raymond, Noah en Kian hebben we dus weer een fantastische reis naar Florida in de planning staan. Maar wat is nu precies een Enchanting Extra? Enchanting Extra's zijn dus activiteiten die je vakantie dus net iets magischer kunnen maken. Maar helaas ook iets duurder, want het zijn allemaal betaalde activiteiten. Disney heeft deze onderverdeeld in verschillende categorieën. Zo heb je de Unique Tours, waar bijvoorbeeld de Keys to the Kingdom Tour onder vallen en Behind the Seats. Dit zijn allemaal hele leuke tours waar je dus op plekjes komt waar je normaal gesproken zelf niet kan komen. En dit allemaal onder begeleiding van een castmember. Dan heb je de Limited Time Events. De Limited Time Events zijn verschillende parties die georganiseerd worden door het hele jaar. Dit kunnen dus bijvoorbeeld zijn de After Hours, Jollywood Nights, Mickey's Not So Scary Halloween Party en Mickey's Very Merry Christmas Party. In 2023 zijn wij naar Mickey's Not So Scary Halloween Party geweest. Echt een superleuke avond met verschillende plekken waar je kan trick-and-treaten. Echt, we zijn met zo ontzettend veel snoep weggegaan. Niet normaal. Je kunt gave magic shots laten maken. En natuurlijk mag je Disney's Not So Spooky Spectacular, de waanzinnig mooie vuurwerkshow met spectaculair vuurwerk, echt niet missen. En het deuntje van Mickey's Boo to You Halloween Parade ga je echt niet meer uit je hoofd krijgen. Oh boy, I see you got my invitation. Welcome to our not so scary Halloween party. And look, the gang's all here. En ik vind het zelf heerlijk om de avond af te sluiten met de Sanderson Sisters tijdens Hocus Pocus Villain Spectacular. And now you're we shall fly. We did not bring our brooms. We shall walk. Bye bye. Bye bye. In 2022 hebben we onze allereerste party gedaan, de Mickey Very Merry Christmas Party. Door het hele park zijn verschillende punten waar je hot chocolate, eggnog en apple cider gratis kan krijgen met verschillende soorten koekjes. Mickey's Once Upon a Christmas Parade is echt één van mijn favoriete Disney parades. Met characters in kerstoutfits, rendieren en toy soldiers. Ook Minnie's Wonderful Christmas Time Fireworks Show is een spektakel om naar te kijken. Mickey's Most Merry Celebration is ook een geweldige show bij het kasteel, waar je zelfs Clarabella All I Want for Christmas kan horen zingen. Die wil je echt niet missen. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Sing it with me, dear. All I want for Christmas is you. Merry Christmas, everyone. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus.
Het lijkt me zo gaaf om in november of december even een weekendje samen met Raymond naar Florida te gaan voor Jollywood Nights, die hebben we nog nooit gedaan, en Mickey's Very Merry Christmas Party te doen en dan gewoon weer terug te komen. Maar dat gaat er qua kosten nog even niet in zitten voorlopig. Dan heb je de Nature Experiences, waar onder andere de Wild Africa Track onder valt. En de Wild Africa Track hebben wij in 2023 voor het eerst gedaan. En wat was dit ontzettend gaaf. Hierbij word je in een hesje en een klimgordel gehesen en ga je backstage door allerlei bossen om dicht bij het nijlpaardenverblijf te komen. Om een poging te doen om ze te voeren. Als ze zin hebben en niet slapen natuurlijk. Ga je over loopbruggen over hun verblijf, maar ook dat van de krokodillen heen. En daar sta je ook nog een keer aan de zijkant bovenop. Vrij dichtbij, maakt echt wel indruk. Dan word je met je groep van maximaal 15 personen in een privétruck gezet. En ga je de savanna van Kilimanjaro Safaris op. Om vervolgens op die savanne naar een klein hutje, wat ze een boma noemen, te gaan. Om heerlijk te lunchen. Echt, ik raad iedereen deze tour aan. Wat een waanzinnige beleving is dit. En wil je precies weten hoe de Wild Africa Track activiteit eruit ziet? Kijk dan vooral even onze video van deze activiteit. De link kun je vinden in de beschrijving. Dan heb je de categorie Sweet Treats and Unforgettable Eats, zoals dessert parties. Bij Moments and Memories kun je bijvoorbeeld Capture Your Day boeken. Hier boek je eigenlijk een privéfotograaf op een bepaalde locatie en die gaat gewoon foto's van je maken. Superleuk! Dan heb je nog Rest and Recreation. Hier vallen echt heel verschillende activiteiten onder. Zo heb je een Sangria University, een spa-bezoek wat je kan boeken en ga zo nog maar heel even door. Van mijn 3 mannen heb ik dus voor mijn verjaardag de Keys to the Kingdom Tour gekregen. Alleen konden zij die toen nog niet boeken, want dat kan pas 60 dagen voordien. Dat geldt eigenlijk voor alle Enchanting Extras, met uitzondering van de parties. Zodra deze tickets beschikbaar komen, kun je ze direct boeken voor de datum die je graag zou willen. En doe dat ook meteen voordat ze uitverkocht zijn. Keys to the Kingdom Tour stond echt heel hoog op mijn wensenlijstje. Maar die zou ik dan wel alleen moeten doen. Want Noah en Kian zijn momenteel 14. En de tour is pas geschikt vanaf 16 jaar en ouder, omdat je hier dus ook backstage gaat. Ze hadden al gezegd dat ik eventueel ook naar wat anders mocht kijken. En voor nu vind ik het dan ook leuker om iets te boeken waar we met z'n allen plezier van kunnen hebben. En dan doe ik de Keys to the Kingdom Tour wel op een ander moment, als ik samen alleen met Raymond ben. Of de jongens oud genoeg natuurlijk. Happily Ever After is een vuurwerkshow in Magic Kingdom die ik nog steeds niet gezien heb. Het was de bedoeling dat ik tijdens onze trip van 2023 deze zou gaan kijken. Maar ik kwam dat plein oplopen, er stond een gigantische mensenmassa en ik kreeg een soort paniekgevoel. Deze hebben we dus overgeslagen, maar staat dus echt heel hoog op onze must-see list voor aankomende trip. En in één keer wist ik het. Laten we een dessert party doen. Je hebt dan een apart gereserveerd gedeelte waar je mag staan, wat ook niet super druk is. En je krijgt een lekker hapje en drankje. Nou, wat wil je nog meer? Je hebt in Magic Kingdom 3 verschillende soorten opties voor de dessert party. Je hebt namelijk de pre-party, de post-party en de seats and suites. Bij de seats and suites kun je lekker zittend naar de show kijken en genieten van alle lekkere desserts. Maar gelijk vind ik dat ook een nadeel, want die zitplekken bevinden zich in Tomorrowland Terrace. Dat is een beetje aan de zijkant, waardoor je dus geen vrij zicht hebt op de vuurwerkshow. In ieder geval niet op het kasteel, waardoor je wat projecties mist. En aangezien ik deze show nog niet gezien heb, wil ik hem echt gewoon in volle gloria aanschouwen. Dus ik vind het gewoon niet handig. Toen moesten we dus nog kiezen tussen de pre-party en de post-party. Nou, wat is het verschil? Bij de pre-party ga je dus eerst je dessertjes eten en daarna kom je dus naar het gereserveerde plek. En bij de postparty ga je eerst vuurwerk kijken en daarna lekker genieten. Terwijl die hele mensenmassa probeert van het plein af te komen. Dus die optie hebben we gekozen. En het valt ook nog op de avond dat we extended evening hours hebben in Magic Kingdom. Dus nadat we klaar zijn met de desserts kunnen we nog volop van alle attracties genieten. Het nadeel voor Europeanen is dat je normaal gesproken niet op de Amerikaanse Disney World website kan komen. Maar die heb je wel nodig om de Enchanting Extras te boeken. Maar gelukkig zijn er verschillende manieren waarop je het wel kunt boeken. Je kunt natuurlijk Disney bellen, dan boek je het telefonisch. Nadeel is dat die een uurtje later open gaan dan dat het moment voor boeking open gaat. Dus wil je iets wat echt heel populair is, kan dit in je nadeel werken. Je kunt een Amerikaanse travel agent gebruiken. Dit doe ik eigenlijk alleen als ik partytickets nodig heb. Of zoals ik nu gedaan heb, je gebruikt een VPN. Je opent de Disney World app. Dan is het makkelijkste om even te zoeken. Dan zoek je dus naar Dessert Party. Dan klik je de versie aan die je wil. Je klikt op Check Availability. Nou, dan gaat hij er even over nadenken. Dan kies je de datum waar het om gaat.
Je geeft het aantal personen op. Je selecteert de tijd en de tijd die je hier selecteert is eigenlijk vanaf wanneer je je kan aanmelden. Niet wanneer de party daadwerkelijk is. Nou, je koppelt gelijk de mensen die meegaan. De mensen die je hier selecteert, die moeten dus al wel in je friends and family lijstje staan. Anders zie je helemaal niemand. Nou, mocht je nog special requests hebben, kun je ze hier ook opgeven. Dus heb je allergieën, doe het ook vooral. Je geeft je telefoonnummer op. De Enchanting Extra, die betaal je meestal altijd vooraf. En je kunt het dus nog wel kosteloos annuleren. Ik geloof dat het 48 uur, 24 uur van tevoren is. Nou. Hold on tight. It's the wildest ride in the wilderness. Yeehaw! Nou, en de order is confirmed. Dit stond ook echt al zo ontzettend lang op mijn verlanglijstje om te doen. Dus heel leuk dat we dit nu in Walt Disney World gedaan hebben uiteindelijk. Disneyland hebben we dit ook al gedaan, wat ook echt super vet was. Ik kan niet wachten. Het is dus niet moeilijk om deze activiteiten te boeken. Dus heb je hier interesse in, doe het ook echt. Want het maakt je vakantie nog net even wat magischer. Het to-do-lijstje voor onze vakantie wordt gelukkig ook nog steeds kleiner. Er zijn nog een paar dingetjes die ik moet doen. De volgende planningsvideo heeft te maken met het inchecken bij de Disney Cruise Line. Dat gaan we doen. Meers moet nog geboekt worden. Ik moet nog inchecken bij een Disney hotel. En that's it. We zijn er nu echt bijna. Vond je dit nou een leuke video? Geef eens even een like en subscribe je ook even tot het kanaal mocht je dat nog niet gedaan hebben. En dan zie ik je heel graag bij de volgende planningsvideo. Doei!